Sjoerd had dus van alles bij elkaar sprokkelen om thuis in keuswerk te komen. Ja. Nou, Sjoerd. Hoi. Hallo. Wolt wat, jongen. Hallo. Je mag niet klagen. Vertel, wat is de bedoeling? Nou, dit zijn ijsblokjes van een ijstransplantatie. Als je een wak hebt Ja? in de winter met de Elfstedentocht, dan hadden ze in 1997 hebben ze iets nieuws uitgevonden. Gingen ze met een motorzaag ergens anders gingen ze die blokken uitzagen. Ja, ja. En dan doen ze dat in zo'n wak en dan vriest het sneller dicht. Nou ja, en aangezien de opdracht is haal het vriezen buiten naar binnen, Die poes. dacht ik van, dat doe ik met die ijsblokjes. Ja. En dan zet ik gewoon mijn culinaire dingetjes zet ik erin. Hoe komt ster, jongen? Die heb ik van mijn moeder. En hoe ze eraan gekomen is, ik denk dat ze die heeft gekregen een keer. Want die was gek van schaatsen, mijn moeder. Ze leeft niet meer, hè? Nee. Hest die leefde van dat rieten, heeft dat van haar mooi gekregen? Ja. Ja? Ja. Doe Hest wel echt wat mooi de afsterrentocht? Ja, ik heb hem zelf geschaatst ook en gehaald. Wanneer? 10 februari vorig jaar, 2012. Toen heeft ze hem Op een helemaal vrijdag, zelf ja. rieten. Ja, 15,5 uur over gedaan. Zo. En waarom moest dat graag? Ja, mijn moeder had hem ook gehaald. Dus ik dacht, dan moet ik dat ook zien te evenaren. Nou, het is me wel gelukkig. En wanneer had hij met me rieten? 86. Toen was ze een jaar of 40 of zo. Toen was ik nog een heel klein jongetje. En die zit kan je vullen op die 60 Ja. naast? Of hoe, Nou ja, ik ga natuurlijk ook een paar echte gerechtjes erin doen. Tuurlijk. En misschien dat de jury dan ook nog kan proeven, net zoals de eerste keer met die tafelvoetbal. Dat is wel een prestatie, hè? Geweldig. Ja, dat is dan mooi dat ik een keuswerk op te kennen. En heeft nou nog wat dingen maar wat Caro Kroon zei? Van, ja, ik wil je toch uitdagen om verder te gaan dan eten presenteren op deze manier? Nou, nog niet echt. Nee. Maar ik vind het al heel wat.